alles wat je deed. Je lachen, je huilen, je lief en leed. Bedankt Marcel, de oorsprong van ons bestaan. We zullen nu zonder jou verder moeten gaan. Rust zacht voorgoed deze keer. Ooit zien wij je weer. Bij aanvang van deze plechtigheid hebben wij een hartje met de naam van Marcel op de urn gelegd. Graag wil ik nu Marco uitnodigen om het hartje een plaats te geven in de olijf. Ik kan maar even bij je zijn. Gewoon, zomaar, heel even. Even met je praten over de alledaagse dingen van het leven. Kon ik nog maar even bij je langs gaan? Of kon je nog maar even bij me komen? Heel even. Heel eventjes naar me toe. Thank you.
Het leven is eindig, maar de herinnering aan het leven niet. Hij leeft voor altijd met ons mee. Al die vertrouwde kleine dingen die hij zo onopvallend deed, die zullen we missen, tot dit leed gesteld is, tot herinnering. Hij is niet verwisselbaar, geen passant, geen nummer. Hij bestond zoals hij alleen bestond, onvergetelijk. Wij dragen zijn lessen en waarden mee op onze levenswandel. Zijn beeld en gedachtenis houden we bij in ons hart. Ik breng jullie nu een slotwoord vanwege de kinderen en kleinkinderen. Lieve pa, Pepe, hoe zullen we jou typeren? Een familieman, een harde werker, een ruwe polster met een groot hart. Altijd bereid om, zolang je gezondheid het toeliet, te helpen bij de kinderen, kleinkinderen en vrienden. Je wou er altijd zijn. Met goede raad en daad. Werken in de hof en het bos, tomaten kweken, jagen en klein duiven schieten. Op de rommelmarkt staan, straffe verhalen vertellen uit je jonge jaren. En natuurlijk een druppel of een duvel drinken, op tijd en stond. Allemaal momenten om te koesteren. De laatste jaren van jouw leven stonden vooral in het teken van de zorg voor ma, Mimi. Haar verlies ben je nooit echt te boven gekomen. Het verplicht stilzitten was niets voor jou. Beetje per beetje zagen we je wegsmelten. En daar moesten we machteloos op toezien. Je hebt de laatste maanden nog fel gevochten. Maar dit gevecht kon je niet meer winnen. Nu ben je terug herenigd met ma, Mimi. Het gaat jullie goed samen. We zullen jullie missen. Wij sluiten deze plechtigheid af met het lezen van het wijze groet. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van het lichaam Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons, arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen.